Goeie. Goeie. Ik ga mijn bril net op dus. Alles goed? Ja, maar We wien je met wanden. schilderie. De boot even opknappen. Ja, ik kom met skippers geslagen. Mijn paken die winnen turfskippers van Harkema. Die halen turf uit Valtermond en zo wat. En ze 2 skippen en dan ze er ook werk mee. Ja. Skippers zijn een nadeel, ze hebben geen leerplicht. Hè. Aha, je hebt een squallenwest. Ik heb hier niet eens kwallen aan. En de rest moet ik dan maar bijfietsen. Ja. Heb je dat mist? Nou, ik heb wel letter lezen, schrijven geleerd wel, hè, maar net in die mate zoals ik eigenlijk mat niet net. En ik kon aardig goed rekenen, dat wil ik geloof. Ik ben 14 jaar, heb ik schippersknecht. Dat is niet net makkelijk, nee. Nee, dan kan ik bij de duivel in huis. Hè. Ja? Ja, dat wil mijn wel goed in bij, maar net vol. Nee. Zien je even wat werk. Als de put zo boord vol, en je kreeg 15 uur in een week, woorden onbekend. En de put zo boord vallen weer en ik kon het net horen, dan worden dat van die lens ik nog aanhouden. En op een gegeven moment dan wassel je de regen onderuit. Hè. En toen ben ik bij een rederij gekomen, in een tankrederij. En daar had ik nog wel eens verzinnen hier in gang voor een wal om te leren. Daar heb ik mijn hele eieren in opmakers. Ja. En, Altijd op het water. altijd op het ja. Ik had nog een huis en een tuintje bij. En als de kitten opkomen, mag ze eruit schoffelen. Maar als het water begint te galven, heeft het vanzelf vlak. Ik ga een hekel aan schoffelen. Dat komt iedere keer weer. Het onkruid wordt volle beter te worden. En ja, ik vind het water machtig. Ja, dat leeft. En elke reis is weer oors.